Voz estrela que cai na nos mãos. Canto é consolo para tudo. Ja, Paul, we zijn hier in Burgt aan de Schelde. Ja. Waar Emiel Verhaere inderdaad zijn daar, graf inderdaad. Heeft staan. Ja. Prachtig gezicht ja. op die Schelde. Dat is ja. populair geworden door... Ceux qui vivent de l'amour, vivent de l'éternité. Voilà. En ik heb dan gezegd, et ceux qui vivent... ceux qui vivent de la bonne bière, me suivent au restaurant. Avanti! Als biersommelier is het mijn missie om bier aan tafel te krijgen. Ik neem u graag mee naar zowel leuke brasseries als toprestaurants die het aandurven om met bier te werken. Leer alles over inschenken, kijken, ruiken, proeven en combineren met gerechten. Cheers! We zijn in die lupuline zitten. De aroma's en de bitterzuren, daarmee wordt er uiteraard bier gebrouwen. Hè. Hou je van orgaanvlees? Ja, ik ben een hele grote orgaanvleesfan. En ik eet ook alles van de organen. Wat zit er dan nog in? Dat zijn de sterkst natuurlijke oestrogenen. Dat is fyto-oestrogenen. Voor de vrouwen, hè? Inderdaad, om menop te maken. Dus de menopauze die blijft heel lang weg. Bij de hobberinnen inderdaad, is dat niet gekend. Hè. Ja, toch wel... Een knauw aan. Ja. Het orgaanvlees is niet iets waar veel mensen kunnen eten of willen eten, omdat het meestal tussen de oren zit. Ja. En het vierde element zijn de hopolieën. En die oliën zijn familie aan de oliën in cannabis. Dus ik doe die in twee. En je hebt een fantastische geur voor de rest van de dag. Ja, dat is fantastisch. Ja. Zijn de terminologie naar bieren is mij nog een beetje vreemd, maar ik zou zeggen een beetje fruitigheid, citrus, ik weet niet wat dat juist is. Citrustoetje, ja, zeker. En we hebben ook schuim op bier. Hè? Dat is nog iets dat de wijn niet heeft, natuurlijk. Dat schuim is heel belangrijk. Dat is ook sexy, ja, hè? Ja, absoluut. Een mooi schuim. Ja. Soms kan de wijn de kaas niet de baas. Ja. Je hebt niks residu. Die geest plakt aan de fles. Niks residu. En zo denken, hij plakt aan de fles. Hij is lui, hij is niet lui. Hij werkt continu door. Hè. Dat is prachtig. Ja, staat het niet koud worden. Het zal niet koud worden. Het is wel een koud gerecht, maar... Smakelijk. I see trees of green. Red roses too. I see them bloom. For me and you. We gaan eerst eens ruiken, hè? Ja, daar begint alles. En wat ruik je? Ik ruik bier vanuit... Je ruikt een zekere karamelmout, ja. Maar je ruikt ook een beetje kruiden in de neus. Inderdaad. En om die eigenlijk goed te kunnen proeven, moet je dan toch wel het bier even... Ja, maar ik blijf toch aangetrokken door die geur, die reuk. Ja. And I think to myself... And the choir said, what a wonderful world. Wow. Is that not mooi? En nu een sloekske. Mais formidable, excellent. Formidable, c'est un excellent repas, le mariage était parfait et je voudrais quand même vous remercier avec mon livre. Wow. Il y a 30 recettes, bien belges au menu et que je veux bien signer pour vous. Il va falloir en faire un deuxième de livre avec les recettes que vous avez mangées ce midi. Oui, peut-être, oui. Oui. Qui sait que de vivre son livre. Oui. Oui. Mais vous pouvez revenir dans deux minutes parce qu'on va juste filmer une scène et puis on est bien. For me and you, and I think to myself, and the boogie girls say, what a wonderful world. De goede glaasjes. Ja, van de biersommelier. Fantastisch. Hij is goed bewaard en dan hebben we nu even gekoeld.
En dan denk ik, zo'n 6 graden zoiets, is dat nee, goed? Maar het is altijd best om hem even te frapperen, voor het serveren. Ja, dus even ook in de ijzemmer zo. Ja, zo een beetje. En wat is de ideale temperatuur om te drinken? I see sky so blue, red roses too. Dit is goed. Mm-hmm. Het mag niet te warm zijn, het mag ook niet te koud zijn. Als je goed wilt proeven, ja, moet dat de juiste temperatuur zijn. Kwartiertje in de rij zijn. Ja. Ja, het is een beetje te laat, maar... Daar heb je wel begrip voor, neem ik aan. Dat is niet erg. U ziet waar het over gaat vandaag? Als ik bij u kom, dan weet ik waar het over gaat. Hè? Ik vrees dat het over bier zal gaan. We horen contrasterend met het gerecht, maar dat is juist een van de... After all, we don't have such a bad life, I think, Anthony. It's a tough job. Somebody has to do it. Yes, but you're in Belgium. It's now the country of special beers in the whole world. What an easy life you have. That's why I never will move and stay here. De biersommelier wenst u prettige eindejaarsfeesten en tot volgend seizoen. Dat is zoals de Beatles die over Abbey Road gaan. Hè?